Dit is de tweede minuut van de wedstrijd. Mark Heukjer maakt Scott. Bizot liet hem lissen en dan Danny Guit. Hij maakt het 1-0. De meeste taskogers zitten aan het eerst op hun plak. Of het is al 1-0 voor Willem II. Danny Guit, de man die het 3 hier voor Cambuur voetballen. Vlien hier Oski in naam. En nu voor het eerst weer waarom is, scoort voor Willem II. David Meul. Martijn Barto zet goed druk. Dan komt hier de mogelijkheid voor 1-1. Martijn Barto, maar het wordt wat te lang. En dan kan David Meul hem herstellen. En Martijn Barto liet de mogelijkheid lissen om Cambuur op 1-1 te zetten. Hij creëert de kans zelfs. Toch feitelijk alles goed. Maar shit net goed genoeg. Bob Schepers tikt hem terug naar Melvin de Leeuw. Prima vastzet, weer Martijn Barto. En weer liet hij de kans lissen. 200% mogelijkheden voor Martijn Barto. Maar hij liet nooit om de stand weer op Liekes hechten te brengen. Donnie de Groot. Nee, Danny Guit. Maakt hij er dan nog in? Nee, dit schot verpakt terug Marco Bizot. David Meul, maar de Utraap. Bal shit terug, Michi Jan. Vosselman komt Bizot. Nou, die komt wat heel. En dan Danny Guit in de naastje. En het is 2-0. Communicatieflater achterin tussen Vosselman en Bizot. Uiteindelijk komt er vol uit zijn goal, Bizot. Maar hij had hem net lekker. En dan, ja, Danny Guit, hij docht het mooi. Daar kun je niet van zeggen. Tweede helft dan, Mat Cambuur komen. Maar het is net bij machten om Willem II zeer te dwaan. Hier zit David Meul er wel naast. Maar Melvin de Leeuw kan de bal geen goede richting mooi aan. En zo verliest Cambuur zijn directe concurrent Willem II met 2-0. En is Danny Guit met 2 doelpunten de grote man. Hoe kun je dat nou doen? 2 keer scoren tegen jouw club. Ja, excuses voor alle mensen in Leeuwarden, maar ja, voor mij persoonlijk wel heel lekker om zo terug te keren. Ja, jammer genoeg geven we de eerste helft geven we 2 momentjes, geven we heel kinderlijk geven we weg, waardoor we achter de feiten aankomen te lopen. En is inderdaad de concurrent is op 1 punt genaderd. Het is een directe concurrent, dus ja, daar wil je natuurlijk op afstand zetten. En dat is natuurlijk alleen maar triest voor ons, maar ik denk dat nog niks aan de hand is. Volgende week gewoon weer een wedstrijd. Ja, dan moeten we gewoon weer vol aan de bak, want dit moeten we gewoon goed maken. Want vandaag was, vooral de tweede was niet best. Ja, morgen gaan we weer scherven rapen en dan maar hopen dat we vrijdag weer volle bak kunnen spelen met elkaar. En ja, we hebben nog 3 puntjes nodig, dus die moeten we zo snel mogelijk proberen binnen te slepen.